In het afgelopen jaar zijn ook in het IJsseland ziekenhuis mensen overleden. Mensen met een naam en een geschiedenis. In het ziekenhuis werden ze gezien en gedragen door verpleging en artsen en anderen die voor hen zorgden. In dit filmpje staan we even stil en herdenken we al die mensen die zo van betekenis zijn geweest. Afscheid nemen is met zachte vingers wat voorbij is dicht doen en verpakken in tedere herinnering. Waarom hebben alle dingen een naam? Vroeg het meisje aan de oude wijze. De oude man bleef een tijdje stil en zei toen: wat een mooie vraag. Je naam heb je van je ouders gekregen. En omdat je een naam hebt, kan ik je roepen. Als ik je roep, kun je naar me toe komen. Wanneer je dan komt, kan ik je omhelzen. En als ik je omhels, kan ik je ook weer loslaten. Daarom hebben alle dingen een naam. Wanneer je een dierbare los moet laten, is het alsof de tijd stilstaat. Alles gaat door, maar je leven blijft ergens stilstaan. Terwijl de wereld doordraait, komen gevoelens, gedachten en herinneringen voorbij. Soms loopt de tijd terug naar een afscheid dat plotseling en onverwacht was. Soms is er weer opluchting over het lijden en de pijn die ten einde waren. Maar ook komen de mooie herinneringen langs die het verdrietige gemis zo voelbaar kunnen maken. Maar door alles heen klinkt het besef: het leven is anders geworden.